zeg oeh. Ik zeg ah. Ik zeg oeh. Oeh. Oerend hard kwamen ze door aangescheurd. Oerend hard, want ze hadden van de motocross gehoord. Langzaam rijden, dat deden ze nooit. Dat vonden ze toch maar dit verknooid. Wetters op zijn Norton, tieners op de BSA. Nou, de motorcross op het Engelse zand. De honderd en de vrouw die stoven aan de kant. Wetters op zijn Norton, tieners op de BSA. Dat heel Holland Limburgs lult. Limburg! Jarenlang trotseerden wij samen elk gevaar. Waar ik ook ging, daar zag ik voetstappen, twee paar naast elkaar. Dat het bij mij ook slecht kon gaan, was mij ook onbekend. En plots zag ik maar een paar, ja waar was jij op dat moment? Echte vrienden krijg je niet en kopen maakt je wereldpijn. Vrienden die van hier door er zelf heen te zijn. Ik zit in een café met
mijn maten te drinken, de jukebox op 10. De oldies die klinken, de glazen raak leeg, maar ben gauw weer vol. Hier in het café is ons niks te doen. Het loopt tegen het einde, maar bedarf niet te zwaar. Eerst maar wat slapen en dan zie je wel weer. De taxis die het buiten, die brengt ons weer thuis. Want wij gaan naar huis. Wij gaan naar huis. Want de tap is gesloten en wij naar de kloten. Het is tijd om naar huis toe te gaan. Wij gaan naar huis. De band staat met spullen, de doeken gaan dicht. De crew vult de vrachtwagen bij 1000 watt licht. De tent loopt weer leeg, de vrouwen waren weer mooi. En in de snackwagen wordt de braadwas al door. Wij stappen de bus in, nog een heel stuk te gaan. Morgen dan doen wij een nieuwe tent aan. Eerst maar wat slapen en dan zie je wel weer. Want wij gaan naar huis. Wij gaan naar huis. Want de tap is gesloten en wij naar de kloten. Het is tijd om naar huis toe te gaan.